We staan hier aan de rand van de Mastenbroekenpolder, een van de oudste polders van Nederland. Een belangrijk gebied voor de boeren, echt veenweidegebied, ook een belangrijk weidevogelgebied. Maar links van mij ziet u de nieuwbouwwijk Staatshagen. Een Vinex-wijk sinds 25 jaar in ontwikkeling van de gemeente Zwolle, waar inmiddels ruim 20.000 mensen wonen. Er zijn in het verleden toezeggingen gedaan dat Zwolle niet verder mag uitbreiden richting Mastenbroek. Er zijn echte bouwclubs die dat wel willen. De SGP vindt dat toezeggingen uit het verleden gestand gedaan moeten worden. Dat de Mastenbroekenpolder een echte polder moet blijven. De SGP wil zich daar ook voor inzetten. Mijn naam is Jaap van der Weert, stem 15 maart, SGP.